we begin tapu 26 juni, Sebiuru, en dan inloop naar in Burger Informatiecentrum. En 7:30 we begin precies naar een fostentori per masra nel sidok. We karen allemaal om nel sidok. We horen een keer man. O leg u uit brokem tien zo jiwe pa nikeri beshi fusi eruit. Baka afostentor dat we gaan op 27 juli. Teleke 1 juli we hebben medicinale planten expo en een handicraft expo. Op 27 juni 9 uur mamanteng we nodig alles maar uit, sange arti sange luku, voor kan konja zo'n residence in, voor kan maken opening mee. Lek familie staken panafesi medicinale planten expo, nanga handicraft. Dat we ataki na planten per, you kan make dressing nanga de soort planten dat en voor soto siki you kan gebruiken de wiwiri dat Sano deso van 9 euro maanden go tanga 12 euro en voor 5 euro bakan na go tenanga 8 euro neti. Dat voor 27 juli te 1 juli. Tapu 28 juni 9 euro. Dat we hebben ook twee lezing in het Burger Informatiecentrum. Dat ervoor zorgt door een beetje moto via Miami Kasranang, Nax Sinteka Manat Kasranang, Dr. Runiko Rashidi. Amandati offerteri de aanwezigheid van Afrika in de wereld. Dan 29 juni, 9 Sebiuru neti ook toe, dat we hebben een lezing in de Vredeskerk, dat ervoor zorgt door dominee Loswijk. En het thema van lezing dat is een bijdrage van de Creool aan de opbouw van Nikeri. We gaan op 30 juni, voor 10 euro momenten, teleki 8 euro neti, ade dat we hebben lekwang sport en cultuurdag. A omgeving na parkeerplaats. Kanaal en omgeving residents en commissariaat Woyo. Dus als je ook de sportdag en cultuurdag. We konden een beetje deze review. Een beetje die dat die na de 1 juli review pewo praxeri taki na 150 jaar aketi koti akatibo klari in Suriname. Kubijing ade dat die nang een kerkdienst. 9 uur telekti euro na kerkdienst, na Vredeskerk, na Gegemeenheidsstraat. We kari alasma weer je cultuur krozen, kom in de kerk. Wie het geloof je het jaar, maar we actie kom. Van 10 uur tot 10:30 we inloop naar Roblespark, dat ook voor Gegemeenheidsstraat, naar Waterloostraat. Want 10:30 precies, we beginnen met toespraken drapen. Te ook bananga de toespraak dat dan o de wat uniek ja so baka inikeri fukan shitake fa aprodo waka o begin. Want dat waka lontu ala de monumenti new nikeri ko taken kering new nikeri wo waka sa ala de monumenti nanga ala grouperinga na wo poti wan pick up pe wan kawina band o fon poku baka akawina band dati dat je op den groep zei moxie kon awam, we moest moxie. We nou een groep wo moxie, je priest mek prisiri, tap ade dat hij waka langs de monumenten, zodat hij a passie no lange toen si joui. En apro de waka dat hij, we poten elu baka ede, dat hij a kan duur teleki 1 euro. Lushu futu. Maar ite lu chufutu dem sapi takwan jinja bir de leta ese fu bigan kaki sa fo baga minaf tak moro faraf de chute nya wanto sap tak yule dan moksale ese brand bonchi ja gribana sobo het is namelijk zo dat we een begroting moesten opmaken en opsturen voor de mensen. Dus we leven altijd met een hoop en kijken uit. Maar ondanks dat
We weten of we kennen ons Nigerianen niet allemaal zijn gul. Maar je hebt een paar die toch meeleven met de organisaties. Die een donatie kunnen geven of hun ondersteuning kunnen geven. Zodat dit project kan slagen. Als ik mijn begroting mag kijken van 1 juli viering kant. Is het iets van, ruw gezegd, 15.000? Zoals u sabi, deze commissie, de KRN Libi door meneer Herrenberg, een subcommissie, substaatscommissie, georganiseerd in 3 verschillende jubilea. En het eerste project met de 140 jaar. Het tweede project, de Ketikoti 1 juli. En het derde project was de 160 jaar Chinese immigratie. Dus we zijn nu bezig met het tweede project. Het eerste project zou we behoren gezamenlijk en de succesvol. Dus maken we streven dit project ook toe om succesvol. Maar voor mij een project succesvol betekent dat de bevolking moet participeren. Want als we organiseren en nog een man komt, dan je begrijpt ze op. Dus zonder jullie participatie, is dat niet nog goed. Dus we gaan een keer voor participeren 100 aan dit project. Want het project is we lukken. Dit is een travasie en dat is de juiste bedoeling, want we nu organiseren allerlei december. Dat is niet nog spannend. Dus dit project is de travasie, maar we hebben participatie nodig van iedereen. En we kunnen een keer op participeren. En ook de jeugd, want de jeugd van Nikeri vaak genoeg niet als hebdesma nodig alles maar uit, nog zoals de jongen, maar ook wel de oorwang, want zonder de oorwang winnen we ook historie. Uitverkomen, geniet de editie.